Mainta de oración y meditación. Pone Dios na primer lugar. Junto com Charesca Vulling. De Bijbelteksten vandaag kunnen we vinden in het boek Lucas hoofdstuk 11 vers 28. Weet u, antwoordde Jezus, wie nog gelukkiger zijn? Alle mensen die de woorden van God horen en zich eraan houden. Je hoeft niet te leven met verwarring of psychische onderdrukking. In plaats daarvan kan je helderheid en kennis krijgen. Ook al probeert je vijand je ervan te overtuigen dat je toekomst er hopeloos uitziet, zoals die van hem, of dat je mislukking bent zonder doel, waarde of capaciteiten. God zegt precies het tegenovergestelde daarvan. Geloof in God en luister naar niemand anders. Laten we samen een kort gebed doen. Onze lieve Vader in de hemel, soms zien wij geen licht in de toekomst. Help ons zodat wij het niet opgeven, maar dat wij hoop hebben in U, Vader. Dit en alles vragen wij in de lieve naam van Jezus. Amen.